Ja, het gaat super. Ja? Ja, ik heb nergens last van, omdat het ook gewoon heel goed is verlopen. En ja, ik mis gewoon alleen de rest. Het viel weer goed om op een wal te staan. Arune Waas die giet bij Cork flink mis. Ik stond achter het roer. Ik stond net, ik had net even overgenomen en toen viel de motor uit. Dus ja, toen begon het allemaal. De kapitein kwam meteen naar boven rennen en hebben we samen naar links toegestuurd, dus naar bakboord. Want de rotsen waren zeg maar aan de rechterkant. En toen hebben we zeg maar, met z'n allen zo snel mogelijk alle zeilen gezet die we konden. En het was gewoon te kort tijd. We waren al te dichtbij. De orden van Christel ben Osa wies dat haar dochter weer thuis is. Heid Jelle zit zelfs bij reddingsdienst KNRM. Hij vindt dat zijn collega's goed werk dienen hebben. Ja, zeker. Ja, als je de beelden ook terugziet. De mannen hebben echt respect voor die mannen. Ze hebben heel goed werk gedaan. Ja, zeker. Bang om weer de zee op te gaan is Christel net. Ze had al plannen voor na de simmer. Ik wil in oktober mee met School at Sea. En dan ga ik een half jaar op een tolschip varen. En dan heb ik ook mijn schoolwerk op die boot. En ja, dan ga ik naar de Caribe en terug. En ik ben alleen maar meer gemotiveerd daarvoor.